Dit is het origineel van kunstenaar Cornelis Bouwmeester uit de 17e eeuw. De replica die in Makkum wordt is 50 keer zo groot. Voetgangers zag het als ze takken hier onder de rails van Amsterdam Centraal trokken. Het hele beeld wat straks door de tunnel is een volledige beschildering. Het is ook het grootste beschilderde tableau wat er ooit maken is. Maar wat stelt het tableau voor? Wat is er op de sjen? Het binnen haringvissers van het ei. Dus een reëel schilderij wat nagemaakt is op tegels. In Makkum wordt nu de laatste hoornlijn onder het tegeltableau dat meer dan 100 meter lang wordt. 2 specialisten binnen druk dwaande om 10.000 tegels in Delfts blauw te beschilderen. Komt precies nou? Ja, zeker. Komt zeker precies. Ja. Wat is nou het dreigste aan dit werk? Om, ik vind dezelfde stijl aan te houden als de schilder deed het vroeger. Om dat goed over te nemen. Ja. En tegeltje voor tegeltje? Tegeltje voor tegeltje, ja. Zo is het hier. Ja. Het is een wadder van zo'n ton voor kennelijke tegelaar in Makkum. Op dit stuit wordt de hut werken onder de tunnel in Amsterdam. Als die klaar is in 2013 komt de tegelzetter in actie. Want er zijn zo'n 1000 tegels. Nou, die moeten natuurlijk in een bepaald systeem stramien, maar die verwerkt worden, beschilderd worden. En die moet natuurlijk in combinatie straks met de tegelzetter, die moet uitvinden kennen, makkelijk verwerken kennen hoe die tegels er zitten. Ja, het moet weer in elkaar gezet worden. Ja, het moet weer in elkaar gezet worden.